tulp maken. Duwen, trekken en blazen, daar kun je het mee vormen. En het belangrijkste is gewoon om het glas goed onder controle te houden. Als ik het bewerk is rond de 1200-1300 graden, maar die vlam die is wel een paar duizend graden. Dus dat is goed warm. Dan moet je net maar de vingers in komen. Nee, maar dat leer je snel af. Nou kijk, nu ga ik bijvoorbeeld die bloem die ga ik maken, maar ik blaas niet alleen. Ik trek hem ook een beetje uit, dat ik een vorm erin krijg. Glas is eigenlijk een vloeistof. Dus in plaats van dat het een vaste toestand naar een vloeibare toestand gaat, ja, wordt het gewoon steeds zachter. Net als stroop eigenlijk. Wat vind je hier nou zo mooi, jongen? Dat je gewoon zelf dingen kan creëren en steeds je grenzen kan verleggen. Dat is eigenlijk het mooie ervan. Wat is het mooiste wat je ooit maken hebt? Nou, het mooiste, dat moet ik nog maken, maar een van de mooiste dingen, dat is toch die zeeduivel die ik voor de Bocuse d'Or heb gemaakt. Dus die zeeduivel die is gebruikt met de Bocuse d'Or in 2011. Die stond dan bovenop de schaal als presentatie voor het gerecht met de zeeduivel. En waarom vies je dit zo mooi worden? Nou, deze is gewoon heel apart. Die kleuren zitten helemaal in het lijf. Het is ook een aantal dagen werk en tot het laatste moment is het ja, de kunst om hem heel te houden. Ja, is het dan Zwittens van Breknet? Dit is wel echt een project van nou, oh jee, als het misgaat dan kun je gewoon weer helemaal opnieuw beginnen. En ben dat de mooiste projecten? Zolang ze heel blijven wel, dan zijn het de mooiste projecten, ja. Heb je hier wel eens in de fik stien, maar die vlam? Nee. Dus dat valt mij. Dat valt mij, ja.